niet schrikken, hè? Ik schrik wel. Jan, schrik ze echt? Ja. Oh, laat ze weer zien. Nee. Nee? Bekend gezicht ergens van L1? Ja. Ik weet het niet, ik kijk het eigenlijk bijna nooit. Maar... Goedemorgen, Bas van der Zwaan. Hoi, hallo. Programma Onderweg van L1 inderdaad. Oh, geluk. En we reden hier net langs. En we zogen ook met z'n tweeën bezig. En we dachten van, oeh, dat is wel heel erg leuk. Op de zaterdag samen aan het klussen. Hi. Hallo, Marcel. Bas, Ja, klopt. net gekocht. Een half jaar geleden. Half jaar geleden. Ja, Oh, dicht plots plat en heen niet. Ik ben brandhandel. dat is echt Ja, rond. maar we zitten hier ook wel echt op de grens, hè? Verder kosten we niet. Is dit Meijel? Nee, dat is Grashoek. ook. Dit is nog de grashoek. Ja. Want we zitten hier vlak bij de neerkant ook, hè? Dus Ja. vult toch een beetje wie toes Ja. zien dan. Komt ze van ver weg in Brabant? Of, Tilburg. Ah, oh, dat is al de tweede in korte tijd. Maar ik werk Kruikenzeiker. bij Van Doorn. Oh ja, maar... Maar Beringen. Oh, oké. Werkt in Limburg. Maar ik heb het een half jaar geleden gekocht. Ja, Geen doog van, we gaan eens even lekker afgelegen wonen. ja. Ja, dat is altijd al onze droom geweest. En wij is iets van, nou, het is nu of nooit. We zijn nu nog op een leeftijd dat we het nog kunnen doen. Voor 10, 15 jaar is het niet meer. En, we hadden Nou, zoiets van- er zien mensen die... Ja goed, ik weet niet wie oud dat zich ons inschat, maar ja goed. Dankjewel voor het compliment. Ja. Nee, maar de kans die zich voor... Ja, de kans is Ja, we hadden al langer de droom zeg maar, in het buitengebied te wonen. En ja, we zijn toen eerst naar Halen gegaan, zeg maar. En in de dorpskern. En ja, toen hadden we eigenlijk al zoiets, dit is niet wat we willen. En toen hebben we toch vrij snel ons huis verkocht. Maar het heeft toch enige tijd geduurd, zeg maar, dat het huis verkocht werd. En uiteindelijk bleek de kans inderdaad dat we gingen verkopen. En toen zijn we snel op zoek gegaan naar een woning die ons schikte. En eerst flink met de vraagprijs onderhandelen natuurlijk, want ja, er moest nog veel aan gedaan worden. En het was eerst vroeger een vakantiewoning. En, Maar dat was wel een beetje... was het uitgeleefd? ja, het was uitgeleefd. ja? Ja. Ja, dat kun je wel stellen, ja. Dus ja, we hebben ook flink gesnoeid, want hier stonden helemaal bomen omheen. En ja, het was helemaal dicht. En, een beetje openmaken. En, Nou, zij is wel zichtbaar. En hoeveel hondjes zitten er binnen? Twee. Het zijn er maar 2. Maar ik huur er veel meer. Dat klopt. ja, daarachter hierachter. zit een kennel. Hierachter zit een politiehondenkamer, geloof ik. Oké. Ja. Maar dat wist je van tevoren? Ja, wisten we. Wisselen. Ja. Ja. Daar is mee te leven. Ja, de buurt is mee bezig met de hondenkennel. Mag minder, maar Met de gemeente. daar is men mee bezig. Oké. Maar die mensen hebben wel vergunningen en zo om door te zetten. Ja, dat is allemaal Ja. zijn Ja, politiehondentrainingen. dat is wel Aan de andere kant, want ik zie dat je door al een lekker een heukske hebt. Ja, Dat was er al? Ja, ja. Oké. ja. Het kan slechter, hè? Ik zie. Ja, dat denk ik ook, ja. Ja, ik kan mezelf toch wel voorstellen met een drankje en een de barbecue. Ja. Ja, En het is een zwemvijver ook nog. Oh, het is een zwemvijver. Dat is Dus, helemaal helemaal kraakhelder. Kraakhelder. Ja. Ja. goed geregeld. Ja. Dat zit erbij in. Dat soort erbij, hè? Ja. Ja, ja, het was een van de punten natuurlijk waarop ze zei van ja, dat is nog extra aantrekkelijk. Ja. Als je zoiets moet laten aanleggen, kost het de handen vol geld. En er zit door links zeker het filtersysteem, geloof ik. Ja. Hè? Met Ja, het daarachter- riet, of wat is het? Nou, er zit een natuurlijke filter achter. En daarachter zit nog een filterhuis met een pomp en een UV-filterinstallatie. En het werkt allemaal Ja, perfect. ja, Ja. naar behoren. Ja. Ja. We hebben er nog niks aan hoeven te doen en dat is gewoon kraakhelder. Dus, Hey, best je oorspronkelijk hier uit de buurt? niet hier echt uit de buurt, maar ik werk al 20 jaar in Panningen, In Kapel. in Kapel. Oh. Mhm. En wat duist ze door? Ik werk bij Aketern als exportassistente. Is dat de agrarische Nee, Nee? dat is niet agraar. Nee, dat is de hemelwaterafvoersystemen. hemelwaterafvoer? Het grote glazen gebouw op het Oh, industrieterrein. dus de korting gekregen op de geurten. Nee, die maken we zelf niet. Nee, die nee, maak het je is alleen zelf maar niet. kunststof en dit is zink, dus dat, nee, helaas. Hey, maar dit is dus echt a dream come true. Ja. Ja. Want Ja. het is werkelijk, het is schitterend hier, hè? Ja, het is Ja. hier, Prachtig. het is hier allemaal natuurgebied hier omheen. Ja, dat is gewoon schitterend. Dit is de kwakvors, hè? Ja, dat is Ja. een kwakvos. Ja. Is een kwakvors, is dit gewoon de kikker eigenlijk? Ja. Ja, dat is het. En dan gaat de kwakvors gaat over in de Belgenhoek. Een Belgoed. Ja? Ja.
Heb je door onderzoek nog gedaan wie dat in godsnaam aan zijn naam gekomen is, de Nee, Belgenboek? Dat weten we niet. Maar gaan een weet Belg ik tegengekomen? Jawel, daar wonen er een paar. Zus, hè? Ja. Ja, bij de buren. Ja, maar die wonen ook op de kwak. Kwakvorst. Dus, ja. Maar dit komt oorspronkelijk uit Ik ben van Sittard. van Sittard. Ja. Van geboorte. Ja. En ben zo langzaamaan steeds noordelijker gegangen. Oké. En wie heb je elkaar leren kennen, als ik vragen mag? Via internet. Nou, we huren dat, ja, niet om het een of ander, maar dat huren we steeds drukker. Ja. En hoe lang is dat geleden? Een jaar geleden zijn we getrouwd. En Op 9 jaar Mauritius geleden. zijn we getrouwd. Op Mauritius? Ja. Godsamme zeg. Ja. Dat is enorm vervelend natuurlijk. Ja. Ja, ja. Op zo'n hagelwit strand. En, Ja, godverdomme, inderdaad, ja. Ja. Oh, En dus dat- warm ook nog. wat heb je ook nog? En warm ook nog. Warm. Warm Ja. ook nog. Dus op Mauritius getrouwd. Ja. Ergens een pastoor vandaan gehaald of niet kerkelijk Ja, getrouwd? gewoon een burgemeester uit het dorp. Ja. Plaatselijk dorp. Oh, wat leuk. Ja. Allemaal van tevoren geregeld. Ja. Ja. Via Super Nederland. relaxed, kan ik iedereen aanbevelen. Ja. In een jurk. Ja, trouwjurk. Ook trouwpak. metgenomen. Echt hoor. Ja. Ja. Oh, dat zal ongetwijfeld leuke foto's hebben opgeleverd. Ja, ja, prachtig. Wat een witte jurk? Ja, ja. Ja, ik ga het wel met die. Witte jurk. Ja. Ook nog Ja. foto's gemaakt op het strand met een Ja. ondergaande zon en zo. Ja. Oh, ja. En wat hij tegenaan? Ja, ik had een, geen jasje zeg maar, Ja. maar een, hoe heet dat nou, een Een blouse met een giletje erop. giletje. Een giletje. Was Ja. dat niet bloedheet? Nee, maar, ja, ik had er eigenlijk op rekening mee gehouden. Ja, Dat het zo warm was, dus op zich. Het ging het goed. was te doen. Het was te doen, ja. Maar het was wel heel warm die dag, dat weet ik nog wel. En getrouwd weer door de plaatselijke burgemeester. Ja. Dat geldt ook allemaal hier dan? Is ook uiteindelijk? geldig gemaakt Ja. hier in Nederland. Ja. nu, Ja. Ja. Oké, dus een jaar geleden getrouwd. Maar dat heb je natuurlijk... Ja, je wordt met z'n tweeën. Er wordt verder geen familie of niks bij. Nee, alleen mijn Onze dochter. Onze Ja. dochter. Dus je hebt samen ook al een dochter. Ja, Nee. zij heeft een dochter. Oké, en wie oud is die? Die wordt nu 17. 17. Ja. Wie had ze? Maaike. Maaike. Ja. Dus je wordt met z'n drietjes wordt je op Mauritius om Ja. te trouwen. Ja. Jongens. Ja, geweldig. Nou, en toen kwam dit ook nog erbij het vorig jaar. Dus we hebben een dat druk jaar was, gehad. We hebben een druk compleet. jaar gehad Ja. in 2017. Maar dat kwam, want dat trouwen dat had je al langer. Ja, we zijn in 17-7 getrouwd. Ja. 17-7-17. En we zijn toen in het najaar zijn we gaan verhuisd. Ja, in oktober. In Ja. oktober. Maar toen het getrouwde was het huis ook al in beeld. Ja, al Ja, langer, toen waren het al wel langer. al in beeld. Ja, toen waren het wel al in Maar je hebt beeld, wat moeten onderhandelen, begreep ik. Hè? Ja, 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 het heeft was, even gaat gedoord, ja. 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 Dat is ook een beetje door de staat van onderhoud. En, ja. Wat schitterend dat dan Ja. al die stukjes in één keer op hun plaats vallen. Ja, en zo dicht bij het Ja. werk, dat is gewoon ideaal. Dat is op zich... Ja, want hoe ver is het van hier naar het Ja, werk? voor mij is het 12 minuten fietsen. Dat is ideaal. In Beringen zei ze, Ja, hè? Beringen. Ja. Dus dan ga je op de fiets naar het werk. Ja, dat zei je ook. Naar Panningen dan. Ja, de Panningen 7 kilometer, dus ja, dat is te doen. Maar de auto is voor voor Sier. naar de bouwmerken te rijden. Ja, precies, ja. En familie in Tilburg. Ja. En Maaike, wat duidt Maaike? Maaike die gaat naar het Sunna-college komend jaar. Die zit nu nog in het examenjaar van het VMBO in Heidhuizen. En ja, goed, hopen dat ze slaagt en dan door kunnen naar Eindhoven. Naar het Oké. MBO. Wat wil ze hier gaan doen? Kapster wil ze hier leren. Oké. Ja. Dus het is die helpt wel van de uiterlijke verzorging en de Ja. tirelantijntjes. En, Ja. Ja, dat het is vind ik echt dus een, wel echt een meisje. Het is Ja. een meisje. een meisje. Ja, Ja. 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 Die zal hier niet zo gauw in een overal rondom het hoes gaan Ja. rennen. Nee, dat zal ze niet zo snel doen. Nee. Nee. We hadden Nee, nagels. Gaan de nagels stuk. Dus die duidt mam de hoor. Ja, dat heeft ze ook op de broerlof gedaan. Ja. Ja, dus dat is wel handig. Ja. Voor mij valt er niet veel te kunnen. Hoe lang ziet je uiteindelijk op Mauritius geweest? Eigenlijk een 1,5 week. 2 weken zo. Eigenlijk precies lang genoeg zodat ze dat allemaal kindsvol trekken en dan weer terug. We wilden ook door onze honden niet te lang alleen laten, omdat die in een pension zaten. Ja, en dat zijn ze eigenlijk niet gewend. Ze zijn gewoon altijd met, overal naartoe, al jarenlang. En ze zijn niet anders gewend, dus we wilden ook wel snel terug zijn voor de honden. Ja. Ja. En wie hebben de hondjes zich gehouden in die 10 dagen dat je weg ziet? Ja, dat weten we niet. We zijn er niet bij geweest. Ook geen verhalen achteraf gehoord Nee, van nee, een... nee. Ah, het is op Nee. zich. We hebben wel gekozen voor een goede pensioen Ja. eigenlijk. Ten slotte. Dus, Ja. Nederweert. Wanneer moet het allemaal klaar zien? Nou, volgend jaar wil het dan wel eind klaar zijn.
Ja, dat het wil ik. grootste gedeelte moet dan klaar zijn. Ja. Maar je zit er wel al in. Ja, we zitten er eigenlijk vanaf het eerste moment Het is erin. woonbaar. Dus, We hebben nou een nieuw dak opgelegd. En dan zijn we boven bezig, isoleren en halve binnenuit. En dan eind mei gaan we draagbalken erin leggen in de huiskamer. Om het ruimtelijker te maken, zeg maar. En de vloer eruit breken. En dan het grote werk. Wordt het in principe levensloopbestendig ook? Ja. Hier in de garage komt een slaapkamer straks. Ook met een douche en al en een bad. Ja. ja, Dus in principe wordt dit de plek ja, we kunnen hier auto blijven. En hier willen we ook niet meer weg. Dat wil ze ook niet van die droomplekje. Dus het is niks mooiers als gewoon elke dag gewoon, ook met de hondjes gelijk, de poort uit te lopen en zo het natuurgebied in te lopen. Ja, vroeger hadden we altijd de auto om de honden uit te laten, maar tegenwoordig hoeft het helemaal niet. Dan lopen we gewoon de poort uit en op. Dan zijn we in het natuurgebied. Dat is gewoon ideaal. Ja. Dat is heerlijk. En Maaike, waar woont Maaike? In een heel klein opkamertje. Hier is ergens een opkamertje? Ja, dus een oud opkamertje en daar woont ze tijdelijk in. En nu zijn we dus bezig om voor haar de slaapkamer in orde te maken. Zodat ze daar naar boven kan verhuizen en ja, de rest in de goede volgorde allemaal afgewerkt gaan worden. Ja. Maar ze gaat 100% van de tijd bij je ook wonen, of woont ze al? Ja, nee, ze woont er. Ja, en ze vindt het ook nog leuk, dus ondanks dat we hier achteraf wonen. Ze werkt in Meijer bij de Jumbo, dus dat is 2,5 kilometer hier verderop. Op de fiets? Op de fiets. Ja, ideaal. Dus ze vindt het gewoon geweldig. Dus hadden we ook eigenlijk niet gedacht, want we dachten van nou dat kost nog wel eens een beetje een tegenslag geven. Dat pubers meestal dat toch niet zo in zitten om achteraf te gaan wonen. Maar het is verrassend goed uitgepakt. Ja. Jongens, ontzettend leuk, maar je straalt het ook uit. Ja, dankjewel. Je straalt het ook uit. Het is allemaal goed zo. Ja, heerlijk. En het weer wordt weer dusdanig dat ze boeten kan ze gewoon klussen. Ja. En het wordt nog alleen maar steeds mooier, hè? Want ze zien nog akkerland, maar dat wordt ingezaaid met een kruidenmaaksel met bloemen en kruiden. Dat is van een stichting is dat. Die landt hier omheen, zeg maar. Dat is van, en dat ook? Ja, dat is allemaal van de Postcode Loterij wordt gesponsord. Er loopt een struinpad doorheen, dus heel veel dat heb ik gezien, joh. Ja. Je loopt hier dwars door het veld in, zeg maar. En er komen allemaal kruidenplanten hier in het land te staan, zeg dus maar. dadelijk ook bijtjes en vlinders. Ja, inderdaad. Dus dat wordt eigenlijk alleen maar mooier. Ja. Dus, heerlijk. Een lotje uit de loterij. Ja, letterlijk. Maar dan in kruidenvorm ook. Ja. Hey jongens, dankjewel dat we even mochten komen kletsen. En heel veel plezier met klussen en vooral heel veel geluk. Ja, dankjewel. Dit gaat wel lukken. Ja.